Hi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Ik ga het hebben over de situatie in Oekraïne en ik heb verschillende onderwerpen die ik wil gaan bespreken. De eerste is in Koersk. Daar hebben de Russen afgelopen week een flink offensief ingezet en hebben een enorme hap aan de westzijde van de Koersk-regio genomen, daar waar Oekraïne was binnengevallen. En ik heb al vaker gezegd, die oorlog daar is een bewegingsoorlog. En als de Russen dus aanvallen, dan zullen de Oekraïners terug moeten vallen, want je wil die beweging houden. En je wil dus dat die Russen daadwerkelijk bewegen. Nou, dat betekende dus dat Oekraïne zich een flink eind terugtrok. En dat je dus op de kaarten ziet dat er een enorme hap uit de grondmassa is genomen die Oekraïne onder controle had. Ja, dat is dus nodig om die bewegingsoorlog voor elkaar te krijgen. Je ziet nu dat Oekraïne terugslaat en dat die Russen daar enorme verliezen lijden. Nou is het nog niet uitgemaakt dat Oekraïne die grond weer terug zal winnen. Dat weet ik niet. Maar het is natuurlijk altijd de bedoeling geweest om die Russen daar te binden en om ze zo groot mogelijke schade toe te brengen. En dat lukt. En nou is het even de vraag, ja, hoe gaat het dan verder? Ja, ik kan dat ook niet voorspellen, maar ik verwacht dat de Russen daar toch verder terug zullen gaan, omdat het gewoon te duur wordt voor ze. Maar ja, het blijft een bewegingsoorlog. Oekraïne zal zich daar nooit doodvechten, want daar is die ruimte niet voor bedoeld. Maar die bewegingsoorlog is dus positief voor Oekraïne, want ze kunnen daarmee, omdat ze lokaal luchtoverwicht hebben, in feite wel de Russen enorme schade toebrengen. Dan het volgende punt is een F-16 schijnt een Su-34 vliegtuig van de Russen te hebben neergehaald. Dat vliegtuig was van die glijbommen aan het loslaten. Als het inderdaad zo is, en de Russen zeggen dat het zo is, ja, dan is dat een hele goede zaak en dan zal het in ieder geval de mogelijkheid voor de Russen om die glijbommen in grote hoeveelheden los te laten op Oekraïne afnemen. Dus een positief punt, de bemanning van die Su-34 is omgekomen. Dan ook een punt wat van belang is. Polen heeft aangegeven, Rusland, als jullie de Baltische Staten aanvallen, zal onze aanval op Sint-Petersburg zijn. Daar maken ze geen geheim van en die aanval zal direct komen. Niet van we gaan wel kijken. Nee, zodra er een aanval van Rusland op de Baltische Staten is, zal Polen direct Sint-Petersburg bombarderen. Dus nou, dat maakt in ieder geval duidelijk, want dat is een taal die Rusland begrijpt. Want Rusland luistert alleen maar naar kracht. Want voor de rest, als je dat niet doet, ja, dan weten ze van, je bent niks waard. Maar nu weten de Russen wel waar het op staat. Het punt is voor Rusland, Polen kan dit. En Polen kan dit omdat mede alle luchtafweer weg is. Want daarom kunnen ook drones van Oekraïne zo ver Rusland inkomen. Dus dit is een dreigement wat Rusland serieus zal nemen. Dan het volgende punt, en dat is een beetje een heel raar verhaal. Noord-Korea schijnt tienduizenden soldaten naar Rusland te hebben gestuurd. En nou is het de vraag, wat gaan die soldaten doen? Gaan die aan het front vechten? Nou, dat lijkt mij zeer onwaarschijnlijk, maar het kan. Of gaan die Noord-Koreaanse soldaten taken krijgen in Rusland, waardoor Russische soldaten die in Rusland actief zijn, naar het front toe kunnen? Dat zou kunnen, maar dat is ook heel vreemd, want je ziet in Oekraïne dat Rusland heel veel soldaten verliest. Als in Rusland Noord-Koreaanse soldaten de zaak gaan runnen, ik weet het niet hoor, maar dan moet je elkaar wel heel erg vertrouwen. Dus ik vind het een enorm raar verhaal. Het kan allemaal waar zijn, maar wat er dan gaat gebeuren, dat zullen we moeten afwachten. Maar het is in ieder geval vreemd. En dan een ander punt, er is weer een dorpje wat onder vuur ligt van de Russen. Het heet iets als Solediva, sorry. En dat dorp, dat was de Russen waren erop binnengetrokken, die waren tot aan het centrum gekomen, maar zijn teruggeslagen door Oekraïne. Waarom is dat? Ja, die Russen kunnen wel tot vlak bij de stad komen, maar de Oekraïners zijn ongelooflijk goed in het verdedigen
van steden. Ze verliezen uiteindelijk zo'n stad wel, maar dat komt omdat het dan geen stad meer is. Het is alleen één grote ruïne. Dus dat maakt eventjes zo vervelend. Maar de Oekraïners hebben betere soldaten, die dus beter in staat zijn ook om in een stad te vechten. En dat is dan ook het punt. Je kan als Rusland wel een veld oversteken op een gegeven moment, maar als je dan in de stad moet vechten, dan maakt het wel uit hoe goed is je soldaat, hoe goed is je logistiek daar naartoe. Dus vandaar dat die steden, dat die Russen ongelooflijk veel mensen kosten. Hebben we gezien in Bakhmut, hebben we het gezien in Veldua. En ja, eigenlijk die steden zijn de plekken waar de Russen het meeste verliezen. Maar uiteindelijk, ja, omdat die steden dus volledig platgegooid worden, moet Oekraïne er dan uiteindelijk wel uit. Maar ja, het beleid van we gaan die Russen dood laten bloeden, werkt wel. En hoe langer je zo'n stad dan kan vasthouden, hoe beter het werkt voor Oekraïne. Maar uiteindelijk verlies je zo'n stad, omdat die dus gewoon letterlijk plat gebombardeerd wordt. Dat zal moeilijker worden voor Rusland, op het moment dat Oekraïne de F-16's inderdaad kan inzetten om die vliegtuigen te raken die glijbommen laten vallen. Want zonder die glijbommen heeft Rusland weinig kans. Want de artillerie van de Russen die wordt heel effectief door Oekraïne tegengegaan. Het is echt 50, 60 artilleriestukken per dag die verloren gaan voor Rusland. Dus dat is in ieder geval het geval. Maar die glijbommen, daar kon Oekraïne nog weinig aan doen. Als nu die F-16's daadwerkelijk daarvoor ingezet kunnen worden, dan maakt dat wat uit op het slagveld. Dus dat zullen we moeten afwachten. Nou, dat was mijn verhaaltje over de stand van zaken nu. Als je de video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje, krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl, schrijf daarin op de gratis dagelijkse nieuwsbrief. En als je wil beleggen in een vrij degelijke en zeer stabiele vorm van beleggen, ga dan naar www.p2pfinance.nl en kijk daar welke vorm ik het daarover heb. Ik ben daar zelf heel erg enthousiast over en ben ook een grote klant van dat bedrijf. Dankjewel voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!